Lyk net hulle twee het lus gespeel, né? Hulle twee is mos gaan kompetisie nie, man. Hey, dit wat so het sê. En nou, wat is al weer goed? Nooit gezien nie, waar? Kijk, ik maak dalk varkens, maar ou Boeta bier je nooit op ie. Wel, Boeta bier nog 2 uur laatst gewin. Dat is omdat ik varkens, maar relax. Zij gaan nou zien wat gebeurt, man. Ja, man, dit sê jy al hele tyd. Kijk, wat's me gauw nou, man. Wat's me gauw. Jij, raak my stik uit. Lijkt me hoe later gedragen, hoe kwaad raakt die man, hè? Ag nee, man, hy het lus om te blaf. Die man het lus om te blaf, man. Wat so het sê jou vuilhond? Damn it. Wel, Mr. Speaker, lyk my dis net ek kan sê nou. Bring it on, brother. Okay. Wat de jal? Ja, gaan. Hey. Ja, auntie. Auntie sal 'n man 'n hartaanval gee. Dat is reg, ja. Kom laat kaarten spelen. Lijkt die vullen ze bij de casino. En jij, meneertje, wat die werk? Wat zoek jij? Huh? Nee, auntie, ik heb maar net samen om kaarten spelen, auntie. Oh, samen hulle, kom kaarten spelen. Wel, je ziet een tijd van hulle. Als we pad moeten gaan slapen. Of wat zeg ik? Hulle. Ja, nee, net soos auntie daar so sê, ja, auntie moet lekker slaap, Bezel. Sap, Auntie moet lekker slapen, bezel sap. Auntie moet lekker slapen, hoor. Best wel sap, hoor. Eindelijk blij ik hiermee, auntie. Nacht, auntie. Nacht, auntie. Wat? Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.